Hallo reviewvrienden. Hoe je daar? Mooi. Hier is je helemaal toppie. Behalve dat ik een hele rare stem opzet en dat ook pijn aan mijn keel doet. Oh, dat ging nergens over, zeg. Goed. Wat zit er onder het doosje? Wat heeft Achmed je opgestuurd? Laten we kijken. Leuk. Dat ging lekker soepel. Oh! Autodrop, daar hou ik van. Ah, heerlijk! Ja, dit zijn dus geen Autodrop. Ofwel, jawel, het is van Autodrop, van het merk Autodrop. Maar dit zijn oldtimers. Ik eet dus af en toe Autodrop. En welke heb ik dan? Die gemixte met drop en een paarse Cadillacs en Engelse dubbeldekkers en betonwagens. En nou ja, in ieder geval duvels en zouwe moer zit erin. En die vind ik allemaal lekker. Heerlijke drop. Ja, vind ik lekker. Geef het gewoon even toe. Oh, die man die niet van zoet houdt. Nou, precies. Af en toe vreet ik me dus dood aan de drop. Eén keer in de, weet ik wel, half jaar. En zo'n doosje gaat dan ook naar binnen. Ga ik niet stoppen naar 3. Nee. Doosje gaat naar binnen. Kotsmisselijk. Verdrietig. Feutushouding op de bank. Duim in het mondje. En dan zeg ik, nou, dit doen we een half jaar niet meer, vriend, want dit was niet best. Ja, iedereen heeft zo zijn ding. Enfin, dit zijn oldtimers. En dat is ook van de Autodrop groep. En oldtimers, ja, dat is dus, zeg maar, de oude droppies van vroeger. De sammeljakklinkers, zwart, wit en stevig. Nou, ben ik ook. En dan hebben we hier de zoethoudertjes. De sneker zoethoudertjes, vol zoet en zacht. En dat ben ik ook. En dan hebben we hier de hinderloper ruitjesdrop. Mild zout en stevig, dat ben ik niet. Komt dit dan ook ergens vandaan? Ja, Smallinger Lansen. Smallinger Lansen, Samuel Klinkers. Oh, dat is allemaal heel leuk uit de Friese dorpjes. Dit zijn Harlinger scheepsknopen. Vol zoet en stevig. Ja, ben ik wel. Lekker man. Ik heb alleen geen trek in. Nou ja, gaan we proberen. We beginnen gewoon bij de Harlinger scheepsknopen. Waarom niet? De Meijerbommen. Zo, hoppatee. Kijk, dat vind ik altijd wel handig van de Autodrop. Die hebben dus een cellofaantje erop zitten. En als je die er dan afrukt. Zo. Dan kan het dikke beginnen. Mooi hè? Nou. Komt een heel erg drop er vanaf. Dit is dus een scheepsknoop. Hartstikke leuk. Scheepsknoop. Vol zoet en stevig. Harde drop. Ik vind zachte drop niks aan. Voor nu harde kaantjes of zo. Nog niet bij van. Deze is precies wat ik lekker vind. Komt stevig uit. En zoet is hij. Vol zoet, niet te zoet. Dus ik vind het echt lekker. Natuurlijke kleuren en smaakstoffen, gelatine en glutenvrij. Nou, potverdikke wat fijn zeg. Maakt mij helemaal hoe ruiten erin zit. Maar dit is gewoon een lekkere drop. Het is niet, hij zegt wel vol zoet, maar hij is niet te zoet. En dat maakt het nou net gezellig. We hebben hier sneker zoethoudertjes. Het zal allemaal wel. Ik ga het gewoon proeven voor jullie, hè. Ik vind alles lekker, hè. Niet alles, maar ik vind wiebertjes vind ik ook lekker. Om dat dan zo even in je mond te stoppen als je ergens heen rijdt. Ja, vind ik. Kijk, dat is nou leuk. Die ziet er een beetje stoffig uit. Dit is vol zoet en zacht. Nou. Ja, nu is het zacht erop. Dit is mij een beetje te zacht. Het doet een beetje zoet hout terug aan. Ook niet heel extreem zoet. Het is een beetje een ouderwetse, zachte drop. Wat voor smaak zit er nou precies in? Kijk nou, zoet houtpoeder. Nou, en zoet houtwortelextract. Ik wil niet zeiken hoor, maar dat proef ik dus gewoon. Ja. Nee, maar het is zo'n makkelijke review-kanaal. Weet je. Je stopt het in je bek en dan roep je wat. Nee. Productkennis, dames en heren. Daar draait het allemaal om. Mooi toch? Samia Klinkers. Uit Smallinger Lansen. Het zal allemaal wel.
Ik moet eerlijk zeggen, ik vind het hoge kwaliteit erop. Mag ik dat even zeggen? Godverju, wat een onhandel bakkie zeg. Trek hem helemaal op. Goed. Oh, dit is een soort thee met poeder erop. En dat is er. Oh, die is heel hard. Zwart, wit en stevig. Oh ja, heel stevig. Oeh. Ja. Maar. Echt samjak. Ik vind die heel lekker. Er zit een soort. Er zit toch een beetje een soort rare, zure naklap. Wat is dat nou, joh? Oh, dat is die samoyak natuurlijk. Ik had vroeger ook van die samoyak ballen. Oh, dat kon ik ook niet zo goed tegen. Die deed je dan in je mond. En op een gegeven moment popte die open en dan kwam dat samoyak in je wafel. En dan kreeg ik dus dezelfde soort aanval als ik nu heb. Weet je die? Ik kreeg een soort licht epileptische aanval kreeg ik ervan. Ik kan niet zo goed tegen samoyak. Ik word er niet misselijk van of ziek ervan, maar ik krijg er een soort spastische aanvallen van. Dus er zit een soort tofje in. Oeh. Maar goed, ze zijn wel lekker stevig. Last but not least. Ik vind het zo treurig als iemand dat zegt. Maar goed, ik zeg het ook. De hinderloper ruiters erop. Mild zout is stevig. Heb ik iets tegen zout erop? Ja, ik vind het gewoon niet lekker. Ja. Nou, ik had. Vroeger kreeg ik. Van mijn moeder alleen maar. Zoethout. Nu heb ik met zo'n stok in mijn bek. Want mijn zus die moest. Suiker en zoutvrij opgevoed worden. Dus Jantje die kon ook gewoon lekker zijn hele jeugd. En al die vormbenden. Nou, misschien is het daar nog wel gekomen dat ik daarom een soort anti-reactie heb gecreëerd. Maar goed. En dan op een gegeven moment mochten we dan wel een snoepje en dan werd de zouten drop gekocht. Gadverdien, zouten drop. Wie verzint dat nou? Wie verzint nou zouten drop? Er zijn mensen die daar helemaal gek van worden. Die zeggen, oh, lekker zouten drop. Weet je, ik zeg van zouten drop. Was niet nodig. Keiharde drop. Smaakvolle drop. En... bovenal is niet heel erg zout. Het is mild zout. Ik vind het een lekker droppie. Ja, echte zout erop. Dat vind ik vervelend. Dus, maar dit is wel een lekker droppie. Prima droppie. Ik ben er wel uit. Ik moet eerlijk zeggen, ik wil graag de firma Autodrop feliciteren met hun oldtimers groep. Want ik kan niet tegen samjak, maar voor de... het is gewoon prima te doen. Het is prima snoepie. Tijd voor de cijfertjes. En de cijfertjes, die worden goed. Die worden gewoon goed. Ja, kijk. Die samoyakklinkers, daar zullen best wel mensen blij van worden. Het zijn de keiharde klinkers. Het is meer een soort blokkie. Maar er zit een samoyak in en daar krijg ik de rillingen van. Ik hou er niet van, dus die krijgen van mij gewoon een 5. Het is prima gemaakt. Alleen ik krijg de rillingen van samoyak. En dit is toevallig Jans reviews, dus ik bepaal wat ik ervan vind. Samoyak moet je bij mij niet meer komen aan durven. Nee, dat vind ik niet lekker. De mild zouten en stevige drop van de oldtimers. Dat is een prima dropje hoor. Ik krijg gewoon een 6, ondanks dat die zout is en ik hou niet van zouten drop. Maar gewoon goede drop. Punt. Een beetje zout. Niet te zoet. Maar niks van dit alles heel erg zoet. Gelukkig. De sneker zoethoudertjes. Dat is een zachte drop. Wel een hele lekkere drop. Ik proefde de zoethoutpoeder erop. Dus ik zou zeggen een veer op mijn hoed en een pluim in mijn... in mijn kont. Het krijgt gewoon een 7. Alleen, ik hou van hardere drop. Maar heel smaakvol. Dat wel. Mooi product. En de winnaar met een 8 zijn de zeepknopen. Vol zoet en stevig. Ze zijn niet zo vol zoet. Ze zijn gewoon zoet. Dat is prima. Maar ze zijn hartstikke stevig. Dus het is harde drop. Waar je hard om moet kauwen. Waar je niet zo dwars doorheen bijt. En geeft gewoon een heerlijke oude dropsmaak. Ik zou zeggen, jongens...
Chapeau. Hartstikke goed gedaan. Nou, dag.